helemaal goed. Let's get it. Helemaal goed. Wat is de stelling? Oké, de stelling is: het delen van tragische, breekbare, gewelddadige beelden van bijvoorbeeld oorlogen maakt mensen bewuster van onrecht. Wat over onrecht? Oh, de verkeerde. Nou, wil je nee zeggen? Als een ja. Nee tegen de stelling? Of? Ja, of... ben je ervoor of tegen... Of wil je dat wij gewoon helemaal niet praten over deze stelling? Nou, ik vind het een pittige stelling, zeg maar. En waarom pittig? Ik moet hem even weer erbij pakken. Het delen van tragische, breekbare, gewelddadige beelden. Ja, nou ja, ik ben er wel mee eens, zeker. Ik vind het... het is, ook dit is weer voor mij heel dubbel. Maar als ik dan echt moet kiezen tussen ja of nee, denk ik... Ja, het maakt mensen zeker bewuster. Sommige mensen zijn er te gevoelig voor en die willen er niks mee te maken hebben. Die hebben dan liever zoiets van... Weet je, dan koppelen ze het aan jou dat jij een negatief persoon bent en dan word jij eruit gegooid. Dan dat ze zoiets tot zich nemen, zeg maar. Dat snap ik niet. Niet op social media, dat mensen dan bijvoorbeeld... stel, jij deelt vooral dit soort beelden, hè? Dan... kijk, niet iedereen is daar ontvankelijk voor. Sommige mensen vinden het goed om te zien, om daar dus die bewustzijn mee te krijgen. Maar je hebt ook weer andere mensen die zoiets van... ik heb helemaal geen zin in die negativiteit of al die tragische beelden. Dat dan gelijk wordt gekoppeld aan jou van... oh, ben jij weer die negatieveling? Dus hup, weg. Ik merk dus dat ik ook moeilijk tegen die beelden kan. Ja. Maar dat heeft niet te maken met dat ik er niks mee te maken wil hebben. Maar dat ik het gewoon heftig vind om naar te kijken. Ja. En dan zit je zo... op je Instagram zo te tikken. En dan ineens zie je zo een kind in een puinhoop. Als je denkt, oh mijn god, ik was helemaal niet in die staat. Wat doe je, even aanvullend. Wat doe je dan bijvoorbeeld als je, ik noem maar wat, 10 of 15 keer zo'n gelijke beeld voorbij ziet komen. En het is toevallig 15 keer dezelfde persoon die dat deelt. Wat doe je dan? Ja, meestal zijn het wel verschillende mensen die het delen. Nee, maar stel, het is diezelfde persoon. Ja, nee, maar ik ga niet ontvolgen of zo. Maar ik vind het vooral soms dat ik het voor mezelf te heftig vind om te zien. En ik ga jezelf in bescherming nemen. Ja, dus dan swipe ik gewoon door. Mm-hmm. En soms voel ik me wel schuldig, maar ik kan gewoon heel slecht tegen bepaalde beelden. Dat mensen dan aan het lijden zijn of aan het huilen. Ja, ik weet niet. Ik kan daar gewoon heel slecht tegen. Terwijl ik weet dat daar wat speelt. Maar ik hoef misschien niet die bevestiging te hebben. Of dat direct te zien. Om het te voelen of zo. Ja, ik kan het al snel. Je weet empathie. Dat er al onrecht is daar. Dus je hoeft dat niet ook zo confronterend te zien. Zeg maar. Ja, maar ik merk wel dat het helpt. Dat soort tragische beelden helpt bij anderen. Om ze bewust te maken. Maar ja, ik weet niet of die kinderen. In dit geval, als ik over kinderen praat, beschermd worden. Want die beelden worden misschien ook wel misbruikt voor een grotere agenda. Ja. Maar doe jij zelf dat soort beelden? Nee. En jij? Ja, maar ja, het is wat jij zegt, dat klopt ook wel. Ik kan er ook slecht tegen, hè? Mm-hmm. Bij mij is het dan vooral, ik ben best wel iemand die gevoelig is voor energie. Dat klinkt misschien heel zweverig. Ja. Maar ik merk wel, als ik bijvoorbeeld in een hele negatieve setting zit met mensen die alleen maar negatief zijn, dan merk ik gewoon dat ik daar echt heel snel negatief van word. Ook dat je op een gegeven moment zegt, ja, dat je denkt, weet je wat, alles aan de kloten, jij bent aan de kloten, dit is aan de kloten, zus zo. En dan is het voor mij ook een stukje zelfbescherming. Van, tuurlijk, ik weet dat het speelt. Ik zie die beelden volop. Ik volg ook actief bepaalde pagina's die dit soort dingen delen. Maar ik vind het dan weer moeilijk of te confronterend om dat dan vervolgens door te delen, zodat andere mensen het ook weer over zich heen krijgen. Kijk, van mezelf weet ik, ik heb een soort van een beetje een verdedigings- of afweermechanisme die mij een beetje beschermt. Maar niet iedereen heeft dat. Kijk, als ik dan zoiets deel en ik hoor van haar dat zij er heel strategisch kan, denk ik ja. Aan de andere kant is het goed om bewustzijn te creëren, voor zover je het bewustzijn kunt noemen. Maar aan de andere kant denk ik ja, maar dan bezorg ik jou ook weer in. Ja. En sommige mensen die doen maar het trigger moet wel gedeeld worden. Een soort van het begin. Van let op, hierna volgen schokkende beelden. Dat je mensen waarschuwt. En als ze doorklikken, dan is het aan hun. Ja. Dat zou je zo kunnen oplossen. Ja. Soms doet Instagram het voor je. Dat staat, dit kan gevoelige informatie inhouden. Of ze blokkeren het gewoon helemaal. Dan dat helemaal niet zichtbaar is voor je. Dat weet ik niet. Wanneer ze dat precies doen. Maar, nou ja, ik deel het. Ik deel ook niet echt hele, zeg maar, schokkende dingen. Dat is niet... Ik kan het zelf wel zien. Ik heb ook echt van alles gezien. Mensen zonder, zeg maar, letterlijk afgescheurde benen die net zijn ontploft. Het is wel... Ik kan het zien, maar ik zie wel wat het met iemand kan doen. En wat dat met mijzelf doet. Misschien een beetje net als Ahmed op dat, zeg maar, vlak. Ik trek het mezelf wel persoonlijk aan. Alleen, ik vind het niet waard om, zeg maar, andere mensen te storten in datzelfde. Ik wil mensen dan juist in bescherming nemen. Dus ik deel het dan niet. Ik vind het ook een beetje
hè, het is niet dat die mensen die beelden zelf delen. Het zijn andere mensen. Nou ja, kijk, als je iets deelt op die manier en je bent er zelf. Ja, ik deel ook als ik iets leuks doe. Als ik een motorritje maak, deel ik dat ook. Nou ja, als mensen... Spaanse bijschriften. Ja, precies, met die niemand begrijpt. Ja, Okay, maar waarom Spaans? Met Spaanse artikelen die niemand snapt. Ja, dat doe ik ook. Is mijn vrij. Maar als iemand wordt opgeblazen... Mijn vrije meningsuiting. Ja, maar als iemand de volgende ochtend wordt opgeblazen met een raket in zijn huis, ja, dan is het logisch dat iemand dat gaat delen. Of als ja, dat kan. Maar jij denkt een ander deel. Dus ik neem het niet kwalijk. Geroepen om dat ook te delen. Nee, ja, weet je wat? Ik neem gewoon mensen beschermen. Ik denk gewoon voor mijzelf. Ik zou niet andere mensen daarmee willen confronteren. Niet omdat het niet echt is, niet omdat het niet reëel is, maar ik denk dan dat een beetje, ja, je streeft misschien je doel voorbij, want ik wil mensen die teleurstelling besparen die ik dan vaak heb als ik zie dat het... Ja, uit machteloosheid? Ja, kijk, we gaan nooit begrijpen hoe erg het is. Ik denk dat ons beeld van hoe het is nog steeds een afgezwakte versie is van hoe erg het echt voor iemand is op persoonlijk niveau. Hè? Dus we gaan dat sowieso nooit bereiken. Dan denk ik van, ja, je kan andere mensen natuurlijk wel daarmee confronteren. Hè? Dat heeft dan zware middelen, dat is dan een van de zware middelen. Dat kan. Sommige mensen dat ook een uitlaatklep van kijk, dit is het. En dat kan, maar voor mijzelf is dat niet iets waar ik voor kies. En dat is ik moest aan het beeld denken van dat jongetje wat aangestrand was. Volgens mij was dat in Italië, van dat jongetje dat lag, weet je wel. Dat was in Turkije, was een bodroom. Was dat in Turkije? Ayan. Oh ja, dat is een Syrische jongetje. Ja, dat was in Turkije. Dat beeld bijvoorbeeld, pas toen leek zeg maar de tragie achter dat bootverhaal waarin vluchtelingen weggaan, pas toen duidelijk omdat dat beeld zo tragisch was. Ja, klopt. En denk ik, hebben we soms niet ook juist dat soort tragische beelden nodig om soort van te beseffen van, oh dat shit, dit kan echt niet. Hè? Ja. Terwijl, het is natuurlijk dubbel wat je zegt. Ja. Aan de ene kant wil je het niet zien, maar aan de andere kant zorgt het dus wel voor meer bewustzijn. Dus wat is dan prioriteit? Ja, soms kan het overkill zijn. Bij mij is het niet zo dat ik het niet wil zien. Mm-hmm. Ik volg actief bepaalde pagina's. Maar ik merk gewoon dat als ik gewoon te veel naar die dingen kijk. Ik weet niet hoe het bij jullie is, maar ik merk gewoon dat ik daar echt heel erg door wordt beïnvloed. Ja. Als in ik word dan, en waarom volg je ze dan actief? Negatief. Omdat ik gewoon op de hoogte wil blijven. Je trekt het je aan, je wilt gewoon weten. Ja, ja. Maar misschien is dat een stukje een soort van betrokkenheid. Klinkt misschien heel stom. Kijk, daarnaast probeer je natuurlijk op je eigen manieren. Probeer toch bepaalde dingen van de grond te krijgen om toch nog op kleinschalig niveau iets te kunnen betekenen. Maar los van dat wil je natuurlijk ook gewoon meekrijgen wat daar gebeurt. En ik geloof wel dat het delen daarvan zeker helpt. Want anders zou je bijvoorbeeld nu, want ik was dus laatst ook bij die demo in Amsterdam. En ik denk dat als die beelden niet zouden gedeeld worden op social media, dan zou je never nooit niet zo'n gemeëerde groep bij elkaar krijgen als in... om wij heel gechargeerd te brengen, weet je, witte Nederlanders of in ieder geval alle kleuren, had je daar. En als die beelden er niet zouden zijn via social media, die beelden ga je niet krijgen op nu.nl of NOS. Dus daarom is het denk ik wel belangrijk dat het wordt gedeeld, zodat het besef bij mensen ontstaat. Ja. Alleen, waar is de grens? Wat vinden we dat we kunnen delen en wat niet? Wat is te heftig, wat niet? Ja, ik vind bijvoorbeeld kinderen in ziekenhuizen, die helemaal zo onder bloed en zo. Ik vind dat echt, ik word daar echt helemaal misselijk van. Maar soms zeggen mensen niet, en dan zien het ineens. En dan denk ik echt, ik krijg zo'n kramp in mijn maag. Als ik dat zo random het voorbij zie komen. Hè? Ja. Ja. Ik wil het helemaal niet zien. Maar kan je nagaan, jij bent al overtuigd zeg maar, van het feit dat daar iets gebeurt wat heel slecht is. En alsnog zie je dat beeld en alsnog doet het iets met je. Dus soms streeft het doel voorbij. Ik bedoel, jij bent er niet extra meer door gaan geloven in het... En ik word verdrietig van. Ja. En dan die machteloosheid komt weer naar boven. En ik voel me al zeg maar heel snel empathisch. En ik kan... Onrecht vind ik sowieso een belangrijk thema. Ja, dus het werkt, maar het drukt soms misschien op de verkeerde zeg maar, motivaties of zo. Je probeert mensen te motiveren door te shockeren en zo. Dat kan wel. En soms is een beeld ook perfect. Maar soms kan het ook een beetje overkill. Dat denk ik dan, dat het overkill is. En ik zou bijvoorbeeld, wat het tweede deel is van mijn overweging, is ook een beetje dat, ja, kijk, traditionele media hebben soms een enorme blinde vlek. En misschien is dat Palestina en Israël conflict. Of conflict. Wat daar zeg maar, aan de hand is. Daarom. Zeg maar, die botsingen daar in het Midden-Oosten. Botsingjes. Ga je cancelen. Die botsingjes in het Midden-Oosten. Zeg maar, dat is misschien dan een extreme case van blinde vlek. Maar aan de andere kant. Traditionele media hebben wel iets. Ze verifiëren dingen voordat ze het laten zien en zo. En soms op social media merk je ook dat dingen tussen glippen. Zeg maar, die of van andere. Van trollen worden gestuurd en zo. En dat is een beetje het gevaar van social media deze dag. Dat iedereen dingen deelt. Maar, dat is een beetje het enge daarvan. Op deze stelling. Wat zou dan. Is er een alternatief? Ja. En zo ja. Wat zouden we dan wel kunnen communiceren? Ik denk vooral. Bewust maken van. Denk gewoon over na, man. Of dat je zoiets plaatst. Denk gewoon over na. Wees bewust. Dat is één ding. Ja. Ja, maar aan de andere kant denk ik toch wel dat het shock-effect is gewoon belangrijk.
hoezeer we het daar ook oneens mee zijn, of dat die beelden onze comfortabele situatie of positie confronteren. Ja, maar dat is wel nodig. Kijk, wij liggen dan, we zeggen wel dat het binnenkomt of ons aantrekken. Maar we liggen met alle respect allemaal heel comfortabel in ons bed. We praten uit privilege hier. Bankstel, ja. Je zit voor de tv, ja. Warm huis. Ja. Je ziet die beelden voorbij komen, maar dat is wat jij zei. Het wordt enorm afgezwakt. Dus ja. Dus als het dan op een of andere manier moet binnenkomen, is dit helaas wel de manier. Of ik een voorstander ben van het delen van kinderen en kinderleed, et cetera. Nee, dat is bij heel veel andere mensen werkt het blijkbaar wel. Als het om kinderen gaat, dat het dan binnenkomt als een jonge moeder is. Komt denk ik bij hun sneller binnen dan wanneer het niet om kinderen gaat. Dan wordt het opeens heel confronterend en direct. Dus ja, ik ben wel voorstander van het delen. Maar nog altijd heb ik er zelf ook moeite mee om dat vervolgens weer verder te delen. Ja. Complexe vraagstuk. Hoe sta jij erin? Ja. Dat is ook belangrijk. Je kunt ons wel aan het woord laten. Ik probeer richting afronding te gaan. Je mag afronden met jouw mening. Wat was de vraag ook alweer? Ik zeg, ligt voor je, kijk eens. Ja, precies. Of ik het eens ben. Ja. Nou, niet zozeer eens, maar hoe jij erin staat. Zeg maar stel je voor, jij zou zelf jouw huis zou zelf opgeblazen worden daar ergens. Zou jij willen dat mensen beelden delen daarvan? Van jouw situatie? Ja, ik weet het niet. Misschien is het doel belangrijk, maar je hebt daar weinig invloed op. Ja. Ik maak zelf ook foto's, hè. En ik weet dat beeld krachtig kan werken. Maar het kan misschien ook wel misbruikt worden en zonder jouw weten of zonder jouw toestemming op plekken terechtkomt waar jij nooit weet van hebt. Maar als het uiteindelijk wel ervoor zorgt dat jouw situatie of hetgeen wat daar gebeurt nodige aandacht krijgt. Ja, nodige aandacht, is dat hetgene wat je wil? Of wil je verandering? En soms vraag ik me wel af of die beelden per se bijdragen aan verandering. Ik denk of dat als je verandering wil, dat het eerst aandacht moet krijgen, toch? Ja, maar ik denk niet dat alle beelden per direct leiden tot. Nee, absoluut niet. Maar je moet ergens een begin maken. Ik denk aan een optelsom van alles bij elkaar. Ja. Dat het misschien richting de verandering werkt. Dus ja of nee? Ja, gezien mijn eigen hoe ik erin sta en ik het heel heftig vind om te ontvangen, zou ik het ook niet delen. Voorlopig niet. Oké. Okay. Nee, laten we. Je kan het nog van. Nee, ik snap je helemaal. Ik snap je helemaal. Het blijft dus gevoelig en dubbel voor iedereen. Ja. Dit was de Ronde Tafel, een Wij Blijven Hier podcast. Sowieso tot de volgende keer. En vergeet vooral niet naar onze andere podcast te luisteren.